Militairen komen om te helpen met de opromactie op de Waadeiland. Ze komen van de kazerne uit Havelte. Onder andere de burgemeesters van Schiermonnikoog en Schielge hebben hierom vregen. Nog heel tijd speelt er goed van de MST Zoe on in de Waadkust. Ze waard van de morgen op Skier de eerste poeder met gevaarlijke peroxide voen. Het is zoveel. We hebben hier echt hulp bij nodig. Het is diep triest natuurlijk dat dit gebeurt en we weten ook niet wat er nog aankomt. Dus ja, de situatie is echt wel vrij rampzalig, durf ik wel te stellen. En dus komt er help. Zo'n 100 militairen worden inzet om de troep op te rommen. Mogelijk komen de eerste militairen joenal op Skier. Om die tijd bleef het strand nog vol liggen met allerhande rommel. Ja, naar Peer-eiland verderop stiert de dag Joet in het teken van oprommen. Na de blijdschap van de jutters van Juster kwam al gauw het besef dat er een grote skaatkant onder het ongespeelde goed zit. Dat dreigt misschien zelfs wel een milieuramp. Tijd dus om in actie te komen. Verslagjouwer Jeroen Boersma die is nog heel tijd op Schielge. Wat is correct de stand van zaken op het eiland? Nou, het zit alles wel goed op. Vooral op de strand Oergongen zag je dat het best wel skin is al. Dus zag je net meer, ja, dan zag je alles helemaal geen troep meer. Vooral tussen de strand Oergongen in, dus kilometers het strand op, zag je wel dat er nog een heel soort luidt. En ja, daar kom je net zo makkelijk rinden. Dus dan moet je echt een auto hebben om daar te komen. En dat kan dus nog wel even doorje voordat er alles oprom is. Juster, wie er een soort mensen om te jutten, wie er Joet ook weer safvolle om op te rommen? Nou, dat is wel een heel stuk minder, maar nog altijd een heel soort mensen. Eilanders, maar ook toeristen. Ik heb eigenlijk met een toerist praten die Joet zijn laatste vakantie daar vierde. En toch dacht, ja, ik moet nog wat goeds doen. En van Jochenoeren van de morgen af stien er al mensen vuilnisputten uit te delen. Ja, daar kon al het wat aan ingooid worden. En bij elke strandoergang sting dan een grote container werd dan ook er ingooid worden koe. En daar maken wij de volgende reportage over. Vandaag gaan we in ieder geval met man en macht de stranden op om rommel op te ruimen. En aan het eind van de dag gaan we de balans opmaken. En dan gaan we ook kijken welke hulpen we nodig hebben van buitenaf om dit in goede banen te leiden. Gisteravond kregen we allemaal een appje van de burgemeester van jongens, we moeten de schouders eronder. En opruimen die rommel van het strand. En die oproep wordt machtig gehoord van rietsleden en zeevaartskwallen studenten en van eilanders en toeristen. Elke nien helpt mij. Ik kom hier nu eventjes voor het ontbijt eventjes kijken. En ik zie dat de zakken uitgedeeld worden, dus ik wil graag eventjes wat doen. Er zijn echt ontzettend veel mensen. Hè? Niet alleen eilanders, maar ook toeristen die komen vragen om vuilniszakken. En nou, dat is natuurlijk hartstikke mooi. Maar het is een hele put. Het strand van Schielge is tientallen kilometers lang en er lijkt het maar geen eind te komen aan het oprijden. De consequenties zullen nog lang te vernemen wezen. Dat gaat nog wel een tijdje duren en ik denk dat we nog wel na jaren toch nog steeds rommel gaan terugvinden. Ik begrijp ook dat een deel van het materiaal allemaal richting het noorden gaat. Met de stroom wordt meegenomen. Dus, Daar krijg ik tranen van in mijn ogen en dat is niet alleen van de wind. Dat is echt een droeve zaak. Dat het zo'n schip met allemaal echt goedkope plastic troep, het is vreselijk. Wat het extra dreig maakt is de Huddewien. Die verpleert een soort van het gwot naar de dunen. En daar is het oprijden weer een stuk dreger. We kunnen met die machines niet in de duintjes komen, zeg maar, waar ook heel veel rommel ligt. Dus we vragen alle mensen om vooral het spul uit de duinen te halen. Zodat we met de machines op het harde strand kunnen opruimen. Ja, Jeroen, al deze versmarging dat had zelfs een oorzaak. Hebben de eiland al wat jet van de eigenaar van de MSC Zoe? Nou, dat schip is vannacht als plant aankwam in Bremen en daar is gelijk inventariseren hoe volle van die containers er nou is van het schip afvalt binnen in de zee. En ik heb de gelijk zien wat er nou is correct in die containers die het al hebben. Want van gewoon containers is nog altijd net bekend wat er nou correct in zit. En de verzekeraar van de rederij die had ook ondernemers al opzacht om alle troep op te rommen op de eilanden. En hoe zal het de komende dagen nou verder gaan? Nou, er lijkt nog altijd wel een heel soort troep op de strand, maar ook in de duinstad je krijgt jaren. En er is nou ik oproepen om snel massaal naar dit eiland te komen, om met z'n allen alles nog op te rommen. Er ben ik hostels en bed and breakfast die hebben
je kunt daar goedkoper verbluwen. Speciaal voor de toeristen die het helpen willen. En ook de rederijen, Doeksen en Wagenborg, die hebben naar alle eilanden de tickets goedkoper maken. We hebben nu benamen over de troep van Joert, plastic en andere piepskom. Maar wat bad er nou eens maar dat goeie goed, wat juster van de strand nou hel is? Nou, je zag gelijk op Marktplaats wie al advertenties gemaakt wordt. Maar dat zal nooit meer een soort worden wezen, want dat had ik lang in het zoute waterlijn. Dus het heeft meer voor de leuk. Cameraman Al en ik binnen juster Joen ook alleen bij een gezin wist om te zien wat zij ermee doen, want zij hier echt een heel soort sammelen op dat strand. En daar maken wij deze bijdrage over. Nou ja, we lagen nog te slapen en mama komt binnen en die zegt, ja, er liggen allemaal containers op het strand. Dus nou ja, superleuk. Wij aankleden naar buiten. Wij naar het strand toe. Daar hebben we heel veel dingen gevonden. Maar dat konden we niet allemaal lopend meenemen. Toen hebben we opa gebeld. Toen kwam opa met de jeep en een aanhangwagen. En toen zijn we zo het hele eiland overgegaan. Dit zijn My Little Ponies en we hebben daar allemaal autootjes. Hier liggen allemaal schoenen, allemaal portemonnees en toilettasjes. Heel veel lampen daar en eigenlijk heel van alles. Nou, ik denk met Koningsdag gaan de meiden weer een leuke dag hebben en alles verkopen, proberen. Ja, een My Little Pony voor €1 is natuurlijk hartstikke leuk. Ja, van Skilge is het maar een liedstapje naar Vlieland, want ook daar hebben eilandbewoners massaal geholpen het strand skien te maken. Volle vlugger als verwachte, eert het strand weer als het wezen had. Een prachtig stukje natuur. Toch speelt het eiland alert, want er zou zomaar weer wat onspelen kunnen. De hele dag wie een zien spier. De Vlielanders binnen slucht met haar eiland en koesteren de natuur. Met auto's gingen ze het strand op om de onspielde rommel op te redden. Er werd van alles ontroffen. Een protte van die stwoltjes van zittingen en kupen van stwoltjes. De poorten die leiden wat ergens oors. Latten van lattenbooms. De dopjes ervan die lezen ik moet het hele strand hennen. Jaskes, bennenjaskes weer erbij en vliestekentjes. Containers vol weer dat kennelijk, want het leidde mij bezaaid. Margriet Grijpstra en haar man Harmen Slachter zijn van de morgen om 6 uur al begonnen. De rommel gaat naar het stad bij de haven. De bennenjaskes willen ze letter verkeepje. We zijn jutters op Vlieland natuurlijk. Dus in de eerste instantie ben je blij dat er weer eens wat aankomt. Maar wel geschrokken van de plastic en de rommel. Ja, dat wel. Trekkers, auto's en zelfs materieel van de luchtmacht die het geregeld op Vlieland oefenen, waren inzet. Onder het begin van de middag wie haast alles oprijden. Als het nou het strand is, is het wat het strand dat het is. Een skistrand. Er leidt nog wat lietsgoed. Nou, daar hebben we hier op het eiland is dat heet de beach cleaner. Had een heel apparaat voor om dat lietsgoed op te rommen. Maar voor het eigen is het grote spul is al hier oprommen. Het is sneller oprommen dan je hem toch ziet. Absoluut. Ik tocht juist hier ben we een paar weken aan de gang. Want het weer onvoorstelbaar wat je leidt. Het hele strand dat leidt van de oostpunt tot het puntje van de vlieghuis bezaaid. Echt net te leeuwen. En het is ook net te leeuwen dat het nou eigenlijk al je voort is. En zo wordt het strand stadig gewoon veromjoen onder de natuur. En onder de Waardzeekust bij Peersers Moddergat staan de vrijwilligers voor eenzelfde soort uitdaging. Daar is het benamelijk een soort piepskom ongespeeld. De Waardzeekust bij Peersers Moddergat van de Moon. Oeral light piepskom. Het zit als verpakkingsmateriaal in de containers. Tal van vrijwilligers ben ik hier onder de slag om de kust westkind te krijgen. Ja, ongelooflijk jong. Een dikke drama. Ja, we zijn van juist een beetje het zin aan van Mouwe Moon naar de kust daar. Want we zoiets van ja, we kennen gewoon werken, maar we kunnen goed hier heen. Maar dat is uiteindelijk toch onze eigen rad zo. Dus we moeten uiteindelijk misschien al verstaan. Ik hou gewoon verder op bij ik ontziekje, ze ben een oorlogsziekje. Dus ja. Dikke bende. Een dikke bende, ja. Maar ja, we moeten misschien allemaal maar in oprijden. Ik wil maar een oproep aan alle mensen die dit zeggen van water en breedbeeld is televisie besteld dat die net omkwamen, die zullen wat hier doen. Dus ik zeg kom op piepskom op roemje. Wat ga je al voelen? Ik haal 3 sekken wil ik zacht. We laat je zang goed in die keringen. We zijn eerst in die steentjes zitten, daar haal je dat fine goed eruit. En dat best wel even mee onderweg. En dan of jou 5 seconden ben ik zacht en nu ga ik verderop. En dan, want ik ken het, ik ga geen lezen aan. Dus ik ga nu op een drogere stek en ziekje, verder ziekje.
De kust zocht er na een uren al volle beter uit. Het is alleen nog de vraag voor hoe lang het zo schijn bloot. Nou, weten dat er voor alles naar hond komt. En wat ik gewoon elke dag een paar uren hier rotzooi brengen. Hoeveel poeden hast je gevuld? Ik denk nou rond de 4-5. Nou ja, het is op zich niet heel moeilijk, alleen een beetje nat. Het is heel veel hier, maar... Schrok je toen je hier kwam? Weet je wel. Maar ik had het in de krant op de foto's ook al een beetje gezien.